Dan gaan we inderdaad bijna 6000, zei ik. Nou, dat kan elk moment raak zijn. Patrick Schone uit Alblasserdam komt hier als 6000ste finisher over de mappen. Dus die komt eraan, dus heel mooi gedaan. Die jongeman, we krijgen Cor Kraas uit Arnhemuur. Michel van Duin uit Schipper. Rob van Kessel, Pim Dumans, Niels Meeuwse, Kai Peuler. Ruud gaat er ook komen dadelijk, Wim Spaar gaat er ook, Peter Posma, Ariane Stef Rijnbeek bedoel ik, Astrid van Velzen uit Alphen aan de Rijn, Marcel Tron, Bernard Meler, dan Daan Hoogland, Tom van Wijk, Pepijn van der Been.